Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers van Culturo TV, ik heet u van harte welkom. Ik denk dat dit plek u bekend staat, omdat we eerder hier waren. Mijn collega Rapengel heeft eerder een interview hier afgenomen waarbij er hier was ingebroken. Ze hadden de kabels weggehaald, koperen buizen weggehaald en meegenomen. Na ongeveer een maand tot 2 maanden later, hetzelfde geval. De kabels zijn weer dus getrokken. Ik heb vernomen dat het ICT-lokaal waar de computers en dergelijke zijn, belangrijke apparaten, wel bespaard zijn gebleven. Maar kijkt u hier bijvoorbeeld. Dit is van een Airco. Dit is van een Airco. En ja, de koperen buizen zijn dus weggehaald. De kabels zijn weggehaald, want de kabels bevatten koper. Hè? En als je dat verkoopt, dus dan krijg je geld. Zoals u hier ziet, de kabels zijn eruit getrokken. Dit gebeurt nu dus standaard. Het lijkt alsof het een normaal ding is. Ze hebben eerder geprobeerd contact op te nemen met Minov. Omtrent de wachters, de security guards die hier op school moeten zijn. Maar laten we even kijken als... Hier is momenteel HAVO 1. Laten we naar achter lopen om te kijken als daar ook hetzelfde geval is. Want de vorige keer hebben ze dus HAVO 1 en 4 hebben ze daar ingebroken. De leerlingen gaan dus nu 11 uur van school. Ik heb vernomen van een paar leerlingen, ook leerkrachten, dat ze de laatste keer toen mijn collega Rapengel een interview had afgenomen van meneer Gemin, directeur, hadden zij 55.000 SAD neergeteld om alle mankementen, kabels, koperen buizen, airco-installaties opnieuw te laten doen, zodat de kinderen weer tot 1 uur normaal les kunnen volgen. We gaan nu richting de examentijden en we zien dat dus er continu opstoppingen zijn. En met opstoppingen bedoel ik dus dat er continu ingebroken wordt hier op HAVO. Hier was de vorige keer dus gerepareerd. En weer zitten de kinderen zonder airco. En regentijd is al om. Nu zal de zon dus heel erg schijnen en het is nu al heet. En ik ben nu op het terrein bezig hier alle problemen wat HAVO tegemoet komt in beeld te brengen, want dit is moeilijk voor de kinderen. En kijkers, de administratie staat nog open. Ik heb een vrouw daar net gesproken en ze zegt dat ze van HAVO 4 alleen de kabels hebben weggetrokken. Maar hier is waar de grootste schade eigenlijk gedaan is. Kabels, airco's zijn weggetrokken. De kinderen kunnen geen lessen volgen, want het is vreselijk heet. De lokalen zijn voorzien van ventilatoren die aan het plafond zitten. En dat kan dus niet werken als er geen stroomkoppeling is. Het is van begin tot eind dat ze hebben geknipt. Weer dezelfde plekken. Hier bijvoorbeeld. En dit heel stuk. Hier zit de administratie van HAVO 1. Zij kunnen dus ook niet zitten zoals je ziet. Het is een gesloten lokaal, gesloten ruimte. Airco hebben zij nodig. En daarom zijn de kinderen tot 11 uur hier op school. Niet leuk dat ze dus 2 uur moeten skippen. En elke dag keiharder moeten werken. Want tot 11 uur school, je krijgt niet alle lessen verzorgd. Natuurlijk hebben ze de schema's aangepast. Maar aangezien dat de 6e klassers examen zullen maken in juli, is het niet aangeraden dat de school eigenlijk tot 11 uur open blijft. Maar het is ook niet fijn dat de school continu investeert en dieven komen en vernietigen alles. Je kunt zien waar, dit zijn de nieuwe kabels, die zijn weggerukt.
En HAVO 1 leidt dus onder heel veel schade, want 55.000 SED uitgegeven om dit alles weer opnieuw te repareren, de kabels opnieuw te plaatsen. En kort na 2 maanden doet dit zich weer voort. Er is inderdaad een wachthuisje waar de mensen of de security guards moeten staan of kunnen zitten. Maar we zien dat alleen in de middag gebeuren, dat er een security guard wel aanwezig is. Maar wat betreft de avond is er geen security guard. En de poort blijft ook dus meestal open. Daar zit er een mevrouw binnen. Zij blijft rond tot 5 uur, 6 uur in de avond. En nadat zij weg is, is er geen guard op school. Waardoor dus mensen vrij spel hebben en kunnen doen wat zij willen. Hiernaast is Lico 1 is ook hetzelfde verhaal. Daar hebben ze niet ingebroken, maar ook geen wachter. We hopen dat bij de komst van een nieuwe regering en een nieuw minister, dat er aan al deze problemen wordt gewerkt en zo snel mogelijk wordt aangepakt. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan.